De dood van het water is dromeriger dan de dood van de aarde. De pijn van het water is oneindig. In een reeds lange en gevarieerde carrière heb ik nog nooit een opvoeder zijn of haar onderwijsmethode zien veranderen. Een opvoeder heeft geen gevoel van mislukking, juist omdat hij denkt dat hij een meester is. Hij die les geeft, beveelt. Water is het element van een jonge en mooie dood. Van de dood in bloei. En in de drama's van het leven en de literatuur is zij het element van de dood zonder trots of wraak. Van masochistische zelfmoord. Voor de meest gecultiveerde mannen is het soms een begin of een voorwendsel van rationalisatie genoeg om de wetenschap van de toverstaf te accepteren. De vrede van het bos is de vrede van de ziel. Het bos is een gemoedstoestand. Het wezen binnenin verteert langzaam zijn niets. Het echte leven is beter te dragen als we het een eerlijk deel van de onwerkelijkheid geven. Poëzie verschijnt als een fenomeen van vrijheid.